Het afscheid van de leerlingen van basisscholen op de Hechte in Burum, die dit door de coronacrisis krijgt wordt door zoals normaal. Wij hebben dit hier, we woonden eigenlijk een musical dwam, maar dat kon helaas niet teruggaan. Dus hebben we een film maken met de band. En daarna is bij mij alle band bij ons Glow Golven West in Talbot. Dat was heel leuk. En we hebben daarnaast een vossenjacht die met de band en de ouders. En juster mochten ze terug de squalla heen fietsen. En hebben we nationaal de band uitzwaaid. De band gaat op de karren nog terug het dorp heen. Want dat wilden ze heel graag terug laten gaan. Vanwege de corona gingen heel veel dingen net terug. En dit is wel een periode op rij is al gebeurd. En dit is zo'n van in het toch nog een mogelijkheid dat het kan. En dat is toch de ouders regelt. Ook de laatste squalweken gingen net als gebruikelijk. De laatste weken ben we met name bezig geweest met de band om een gezellige sfeer te creëren. Het wie al ons natuurlijk. We zijn begonnen met hele groepen en daarna hebben we hele groepen. En we hebben met name inzetten op het sociale stukje, dus gezellig wezen met elkaar. Maar toch ik wil ontwerk. En wij een heel soort tijd besteed aan de film om die automatie.